Diederen? Ja, goeiedag. Gesprek met Pierre van Hoek. Ik Ja. ben op zoek naar chef Diederik. Is hij aanwezig? Een ogenblikske. Dankjewel. Pierre van Hoek. Diederen? Ik spreek met chef Diederik. Ja, De Limburgse troubadour. de stukken door, ja. De stukendoor. Ja. Ik heb aan de telefoon, jongens. Ja, luister, gesprek met Pierre van Hoek, wa? Ja. Luister, we hebben binnenkort een fiesta. Dat is in Neer. Dat hebben we al jaren. Dat is voor 2 weken op een zaterdag. En dan komt de hele bus van de vriendenclub Geitnet. Zo heten we, Geitnet, wa? Ja. Die komen dan allemaal bijeen. En dan gaan wij gewoon, zeg maar, van 's middags tot 's avonds laat gaan wij alvast een soort van carnaval veren, vastelovend veren, zeg maar. De aanloop tot de vastelovend, weet je wel. Ja. Maar ja, met die polsbandjes en zo, dat is allemaal veel te veel geregeld. Wij doen het gewoon lekker toe. Nou, met kostuums en alles. En dan willen we vragen of jij dan misschien jij op je gitaar zou willen komen spelen. Wacht. 3 maart, zo. Kijk wat we dan hebben. Wacht, dat is 24e is... Oh, 24 is vastelovend, ja. Nee, zo wordt het, ja. 24 is vastelovend, ja. Ja, 24 is vastelovend. Nee, 26 hè. Oh, 26, ja. 26 is vastelovend en dan moet je hier een week te vuren Ja. op een zaterdag. Ja. Zondag, wat staat er? Sint-Pieter, Maastricht. Wacht even. Dat is een zonnig. Ja, dat is zaterdag. Oh, dat is zaterdag. Ja, nee, wat ik opneem, hè. En hier heb je op zaterdag ook, hè. Ja, ik heb het ook op zaterdag, ja. Maar je moet maar kijken. Ik kan elke tijd zien hè, van de dag. Ja, wacht even. Dan ben ik 15:20. Ja, En dan moet ik om 10:00... Nee, dat hoor ik niet. wat hoor je neer? Nee, om 10:00 moet ik hier in Beek zijn. Oh ja. Hoezo, we kennen dat ook. Wij kennen dat wat dat betreft, zien we er heel erg makkelijk in. We kennen het ook voor zuiver nog een vrijdag of nog een zonnig. Als ik dat bij het goed kom, vind leuk dat jij komt zwingen, weet je wel. Al die... Het is hier op 17 gepakt dan wel. Ja, 17, wacht even. Ja, dat is vrijdag te vuur. Hallo, dan ga ik eens even verleggen met die hanger. Maar dat is dan zo, dan kennen we alvast in ieder geval van hoe het komt, want de meesten kennen gewoon nog altijd, hè. Dat is geen punch. Dat is 17 en dat is dan een neer. Ik zet het gewoon even op met een voorteken. Ja, dat is goed. En dan kent je de afzetgebied, dan kent je nog altijd bellen. Ja. Dat weet je in ieder geval. Ja. De vrijdag, dat is 17 februari ben ik dan doorheen. Precies, ja, we hebben dan zo voor die kostuumjes aan, hè. Ja. En dat is dan in eerste instantie hebben we ook van zo'n thema. Dat is dit jaar is dat zeg maar Huur en het leer. En dan gaan we het zweepjes erbij, zeg maar. En als we dan klaar zijn, dan trekken we allemaal die pekjes uit. En dan lopen we allemaal gewoon naakt door de kamer goed. Nee, dat is echt, ja, dat doen we al. Ja, doen, hè. Wat zeg je? Dat wordt geen gek doen. Nou ja, we vinden het zo om aan elkaar te gaan zitten. En dan is het leuk als jij dan geniet van het leven speelt, snap je? Dan kunnen we in alles verzetten met de plaats. Ja, maar zou je dat misschien ook in zo'n pekje willen komen? In zo'n leerpekje met een zweepje erbij of zo. Dat ligt dus wel zo. Ja, ik weet, ik heb geen pekjes. Nee, maar dat kennen we gewoon even. Wat is het moord? Dan schrijf dat gelijk op. 58. 58. Kijk je van mij als je binnenkomt, dan moet je eerst even de keuken in bij de vrouw, hè. Die is gewoon heel goed fan van u. Die doet dat jij, die heeft zo'n leer pekje voor. Ja. En dan krijg je weer aan en krijg je ook gewoon een zweep bij. En dan moet je eerst 2 keer met die zweep zo klatsen, op die grond houden. En dan beginnen met geniet van het leven, snap je? Ja. En dan trekken we dan ons alles pekjes uit en dan gaan we nakt door het huis rennen. En dan gaan we elkaar gewoon lekker betasten. Mogen de vrouwtjes dan ook aan uk zitten, meneer Diederik? Wie? Mogen de vrouwtjes dan ook aan uk zitten, meneer Diederik? Ja, op bepaalde baas, ja. Ja, dat mag. Ja. Goed, dan is dat bij deze afgesproken. Dan bel ik nog even terug over de 17e, wa? Oké. Zien we nog dan? Goed zo. Dag. Bye.